Dat verneemt ook makelder Remco van Dijk. Die verkeert met Wenningen in het noordoosten van de provincie en op Schiermonnikoog. Ook op die plakken binnen het Aron hier meer huizen verkocht. Zo'n 2010 gaat het beter, liet de cijfers van de NVM zien. De weerde van de Wenningen speelt nevens van Dijk een grote rol bij de verkeer. Nou, een van de oorzaken is dat we eigenlijk weer op een prijsniveau zitten van 2003. Betekent ook dat de waarde van de woning enorm gedaald is. En dat heeft het ook mogelijk gemaakt dat mensen dus nu weer overgaan tot het kopen van een woning. En daarnaast speelt er ook nog wat anders. De huren zijn wel gestegen. Dus nu is het vaker nog goedkoper om iets te kopen dan wat te huren. Het kantoor van makelaardij Roos zit in de binnenstad van Dokkum. Van daaruit brengt Remco van Dijk bezitters om klanten. Een daarvan is Linda Vellema. Together met haar vriend verkocht ze haar woning in Holwert. Ze kocht een nieuw huis in de nijbouwwijk van Dokkum. Jood brengt haar een makelaar een laatste bezitter aan het nieuwe huis. Hoi. Alles goed? Ja, best. Oh, mooi. Hij is eigenlijk op dat moment net echt bezig gehouden met hoe te merk wie. Want we woonden het gewoon kwijt. En ja, vertelde je dat gingen we er nog ongeveer zitten. Maar goed, wij zijn heel blij dat het uiteindelijk binnen een jaar niet verkocht is. Wel mij verlies, omdat de prijzen daar rond de tijd bot zakken binnen. Haar nieuwe huis in Dokkum is nog net helemaal klaar, maar ze wijnen er al wel. We hadden natuurlijk voor een prijs te keer zet hij nog wel eens met een makelaar. Daar zie ik wel wat ruimte in. Toen hebben we op een gegeven moment nog wat zakje litten. Maar natuurlijk, als ik zie wat wij er een periode van joen hebben, ja, dan ben ik net degene die het flink incasseerd had op de woningmarkt. Absoluut net. De verwachting is dat de verkoop van woningen in Friesland de komende jaren verder toeneemt. En net alleen nog makelaars profiteer je ervan. Ja, het mooie ervan is, dat zie je dus nu ook door die grotere verkopen die er zijn. Zie je ook dat de bouwbedrijven weer werk hebben, dat de schilder weer aan het werk is, dat de woninginrichter weer aan het werk is. Dus het geeft een enorme economische impuls.